muzikale dorpsplein van Friesland, maar echt het meest spectaculaire dorpsplein van Friesland. Want Richard, wij hebben weer een dikke vette stokker, een bokaal, reclame. Ja, maar waarvoor? Nou, deze keer, wij vonden muziek laatste keer net zo vol doen, dus wij dachten wij brengen dus eigen muziek even mooi. En dat is motorgerold. V8 motor, dat is uw soort muziek. En wij hebben op 44e Autocross Hallen, 24 augustus, hebben wij de Stocker Formule 1 bokaal. En dat is deze beker. En de eerste prijs daarvan is dikke €1000 waar die man voor kunnen strijden. Jongen, en de startlijst, hoe ziet die eruit? Want de zouden ze krijgen al iets heel moois hoor. Wij hebben, op het moment hebben we al heel snel deelname, hebben wij al 40 coureurs. 40 coureurs? Ja, en wij hopen naar de 50 te gaan. En die moeten alle strijden van deze bokaal? Ja. Maar hoe zou dat gaan? Wat is die voorspelling? Ja, voorspelling dat is nooit weten. Die man mag al de bumpers gebruiken en dan kun je wel nooit weten wat voor positie al krijgen. Maar autocross, dat is juist vaak op speedways, speedway Blauwhuis, maar Halm, dat is wel bijzonder. Ja. Want dat is krek even wat oorzaak zo. Ja, de baan loopt er nog net. Die werd in een week opgebouwd en dan heeft op een dag had een racecircuit. En dat is gewoon op laan, hè? Ja, laan. Op klaaigroen. Ja, gewoon klaaigroen. Old school autocross. Ja, zo is het begin, ja. Hoe laat begint het? We beginnen om 11 beginnen wij. En hoe duur is de entree? Entree is €10. Jongen. Nou, meestal zie je dus al dit stokkar geweld, maar ook de orenklassen waaronder de veteranenklasse. Nou is het vol. Is echt een heel interessante klasse. Nou, die hele dag is gewoon interessant. 24 augustus, Autocross Hallen, net stenen maar hennen. Stokkar en wien!